Hier. Kreeg hem tegen Pieter zin? Dat is de vraag, Jood. Op deze laatste dag. Op de Koningsdag. Maar dit wil ik dus zeggen, hè? Die handjes, die selfie, slag het? Dat is de vraag. Waar zou ik staan, wist het al? Het is bijna Safir, ze binnen er haast. Lukt het om een glimp op te vangen? Van selectie en hoor Peertel. Daar komen ze. Wat is er? En zij is Koningsdag indokken onder aankwam. Dit weer koning op een koningsroute. Hier handje. Prima corner. Hoi.